Donald Trump wil heel graag opnieuw president van de Verenigde Staten worden. Hij is druk bezig met campagne voeren om zoveel mogelijk stemmen te krijgen. Hij geeft speeches, Thank you very much. Gaat op selfies met fans en gebruikt social media om zijn kiezers te laten weten wat hij vindt en om reclame te maken voor zichzelf. Zo post hij ook dit. Op een van de foto's is superster Taylor Swift te zien met de tekst Taylor Swift wil dat jij gaat stemmen op Donald Trump. En ook deelt hij foto's van Swifties, de fans van Taylor Swift, die shirts aan hebben waarop staat dat ze voor Trump zijn. Maar hij is één heel belangrijk detail vergeten erbij te zetten. Namelijk dat de foto's hartstikke nep zijn en gemaakt met AI. Door de nepfoto's lijkt het of de superster wil dat Trump de nieuwe president van Amerika wordt. Maar zoiets heeft ze nooit gezegd. Muziekdeskundige Atze de Vrieze heeft wel een idee waarom Trump dit doet. Het is natuurlijk wel belangrijk dat populaire popartiesten dat die je steunen als president. Want die zijn namelijk heel invloedrijk. De fans van iemand als Taylor Swift die willen niet alleen haar muziek draaien. Willen ook weten wat voor kleren ze draagt, wat voor make-up ze draagt. En misschien ook wel waar ze op stemt. Dus de Swifties die volgen alles wat hun idool doet. Sommige mensen denken zelfs dat als Taylor Swift gaat vertellen op wie ze stemt, dat die persoon dan wint. Het is voor de oud-president belangrijk dat beroemdheden reclame voor hem maken. Trump heeft eigenlijk niet zo heel veel vrienden onder popmuzikanten. En dat had hij de vorige keer dat hij meedeed als presidentskandidaat ook al niet. En je ziet dat zijn tegenstanders gesteund worden door Bruce Springsteen, door Beyoncé, door Charlie XCX, door grote populaire artiesten. En ik denk dat Trump daar gewoon een beetje van baalt en dat hij om zijn frustratie te uiten dan maar nepfoto's heeft gemaakt. Er zijn wel andere beroemdheden die Trump officieel steunen, zoals miljardair Elon Musk. De kans dat Taylor Swift ook echt gaat stemmen op Trump lijkt klein, want bij de vorige verkiezingen riep ze mensen juist op om niet op hem te stemmen. Taylor Swift comes out against Trump. I don't care if they write that. De popster heeft nog niet gereageerd op de nepfoto's. En ook alleen zij weet of ze de komende tijd gaat verklappen op welke presidentskandidaat zij gaat stemmen.